Ja, ik vind Friesland eigenlijk helemaal niks. Want Friesland is gewoon geen Nederland. Ja, ik vind eigenlijk echt gewoon poep, want ik kom uit Brabant. Ja, en dan vinden wij Friesland niet zo leuk. Dus fuck jullie, nee, ik ga niet Friesland. 076 op je motherfucking beeldscherm, mijn bedoel zat wat we zijn niet hebben. Want ik loop hier alleen in een stille stad. Ik heb eigenlijk nooit van Nijmegen gehad. Met de mensen, ze slapen, de wereld gaat dicht. Men denkt, ja Tilburg, nee Amsterdam dicht. Nou, Friesland is heel leuk. Heel leuk. Je moet echt een keertje doen. Elfstedentocht, ja. Jee. Ja, dat was leuk. Okay, wat mij in Friesland trekt, ja, dat is... wat mij naar Friesland trekt is de Elfstedentocht. En nou... En wat nog meer? Oerlandse pot. Ja. 22 seconden. Dus, nou, Friesland is de mooiste provincie die er is. Na Brabant dan.